Hallo allemaal, welkom bij weer een nieuwe les van Dynamic Activities. Wij hebben er heel veel zin in en we hopen jij ook. Als je er klaar voor bent, kunnen we beginnen. Doe je mee? Hoi, ik ben Tamara van Dynamic Activities en vandaag deel ik een leuke activiteit beeldend met jullie. De beeldend activiteit van vandaag gaat over het maken van vormen op papier. En wel met twee handen tegelijk. Als extraatje doen we het werkje nog versieren. Wat heb je nodig voor deze activiteit? Ik weet het al. Voor deze activiteit heb je papier nodig, stiften of potloden of krijtjes, plakband en als extraatje nog wat versieringen. En jij mag zelf weten wat voor versiersels dat zijn. Bij de activiteit van straks kun je kiezen of je op een groot wit vel wilt werken of op een klein wit vel. Ik zelf ga aan de slag op een klein wit vel. De opdracht is voor kinderen van 4, 5, 6 en 7 jaar oud. Laten we gaan beginnen. Goed, zijn jullie klaar om te beginnen? Ik bijna. Voordat ik ga beginnen met het maken van vormen op het blad, plak ik het blaadje even vast. Dat doe ik door twee kleine stukjes plakband aan de zijkant van het blaadje vast te plakken. En ook een stukje op de tafel. Zo verschuift mijn blaadje niet tijdens het maken van de vormen. Zo, de stiften heb ik vast in mijn handen. Als we zo meteen vormen gaan maken, dan tellen we tegelijkertijd tot 5. Zijn we bij de 5, dan stoppen we met bewegen op papier. Zoek een beginpunt waar jij wil starten. Daar gaan we. 1, 2, 3, 4 en 5. Ik ben precies gestopt op de 5. En ik heb wat gekke vormen gemaakt op het blad. Let goed op wat ik nu ga doen. Stap nummer 3. Ik heb nu hele gekke vormen gemaakt op mijn blaadje. Als ik er zo naar kijk, lijken het wel twee bloemen. Ik ga mijn werkje nu versieren met allemaal kleine diamantjes. Met wat voor spullen ga jij je werkje versieren? Ik ga vast aan de slag. Ik laat hem zien als die af is. Tadaa! Dit is hem dan. Ik heb mijn lijnen versierd met mooie steentjes. Als je het werkje helemaal af hebt en jij hebt hem ook mooi versierd, dan kun je nog één ding doen door het werkje extra leuk te maken. Mocht jij extra gekleurd papier in huis hebben, dan is het leuk om van je werkje een mini-schilderij te maken. Een mini-schilderij kun je heel makkelijk maken door stroken te knippen en die aan de zijkant van jouw blad te plakken. Daardoor lijkt het net een echt kunstwerkje. Wauw, wat hebben jullie goed meegedaan zeg! Vandaag zijn we vormen gaan maken op papier met twee handen tegelijk. En als extraatje hebben we onze werkjes ook nog eens super mooi versierd. Kijken jullie de volgende keer weer mee? Doei! Dit was het weer voor vandaag. Leuk dat je erbij was. Doe je de volgende les weer mee? Graag tot dan!